Het is een oere van de wedstrijd als Ellen een kleikamer ziekt. Maar dan mag je dus je eigen persoonlijke kleikamer even op ziekje. Ja, die stik en stik buik op heb jij niet krijgen. Oké. Is er nog kleedkamer vrij? Het dwort even, maar ze kan haar omklaaien. En anders doe ik het in de wc's. Hè. Dat is heel coloriet. Nou, dan mag je in de buurtmaatje en dan mag je eerst naar je eigen kleikamer uit ziekje. Ja, nou, dat ben ik gewend. Ja, Dus. altijd zo? Ja, meestal wel. Maar deze man geen naar voort, ik sta hier omklaaien. Sorry? Deze man geen naar waar, ik sta hier omklaaien. Ja, dus ik met hem omklaaien en dan zullen we even verder. Dan ga ik naar de box bij de jongens en dan zullen we zien wat het plan is voor u. En dan is het vanzelf de vraag, begint ze nou in de basis? Ja, coach. De grote vraag is nou vanzelfs, speelt het Ellen Fokkema in de basis of net? Helaas net. Nee. Waarom net? Nou, je hebt zoveel spelers op dit moment dat we een behoorlijke keuze en behoorlijk wat spelers die nog wat minuten moeten maken. En Ellen die speelt voor daar wel, alleen nog niet in de basis op dit moment. Maar wanneer valt ze in? Is dat al besloten? In de tweede helft, loop van de tweede helft of tweede helft zo, ligt er ook een beetje aan wat er gevallen binnen het team. Dan ga ik alleen informeren bij de trainer, maar geen basisplak. Nee, geen basisplak, nee. Hoe kan dat nou? Ja, hij wil wat dingen uitproberen en nou, dan doet hij dat. Ja. Ben je nou teleurgesteld? Nee. Ik ben al blij dat ik mijn kind wel überhaupt en dat ik erbij zit, ja. Hoe is het? We gaan al een oefenwedstrijd in Hoorn. Hoe gaat het onthoud daar? Ja, we hebben tegen 12 3 oefenwedstrijden in Hoorn en ik keek nog een keer met 12 maaien. En toen heb ik gewoon spelen ongeveer een helft. En dat ging verder wel. Is dat niveau Hoorn? Even eerlijk. Ja, het is wel oors. Het is oors voetbal als de jeugd sowieso. En het is natuurlijk ook de senioren, dus ze zijn alleen een tikje grutter. En het gaat alweer wat sneller, dus het is wel een wennen. Ja. En reageren ze nou ook oors op die? Ik ga het zelf net echt terug. Nee. Oren nog niet in de wol, dat is het wel eens juist van hij de mem of zo, of mensen in het publiek die dan weer de grappen maken of zo. Nee, nou, toen we het je maken moesten, toen kwam ik erin en toen was ze ontklappen. Nou ja, dat is dan ik wel even grappig. Joet is Bitgem de tjiststander. We staan te wachten boeten de kleikamer als we dit jaar. Rosie, met mij Je mag vaak een laptop. Jongens, heel drie de lab komt op training en vestjes, jongen. Ja. De volgende keer over 4 minuten voor het bier. Voor de wedstrijd. Ja. Dat weet het even. Ja? Goeie. Ik ga eigenlijk maar één vraag. Hoe is het nou om als die in de vrouw te voetballen, man? Daar komen we direct achter tegen. Maak je strijke voor. Dus net onze oors. Nee. Ja, jongens, die pakken. Kijk net ons op. Nee, hetzelfde. Zijn we allemaal mooi man, dus dan. Ja. Je hebt sparring gaan net, hè? Nee. Maar gewoon, het is lekker wel alle wedstrijden. De coach had zo'n blik van nou wel weer opzouten, want die Wij wedstrijd willen wel los. Dit is een geheim wat je nog. Ik denk dat komt dan Ellen Fokkema nog speciaal niet voor, Nee. maar dat net. Nee, Inje van Alve of Inje van de Viertje en dan. Ja. Wij hadden dus eigen strijdplan en. Aan de kant in de krant. Ellen neemt plak op de bank en ze shot dat Varut het moeilijk had in de derby tegen Bitgem. Dat een klasse leger speelt als Varut. Krijgt Jonken de duck-out, daar joggen we de mem van Ellen. Hoe is het nou dat je dochter hier mooi speelt bij de mannen? Ja, ik ben eigenlijk wel benijd hoe dat ging zelf. Nou, vorig jaar bij de jongens onder een jongetje wie het eerst ik van ja, gaat dit wel lukken? En nou, dat kon dus best. En nou bij de Mawali is ik weer zien van hoe gaat dit? Hoe komt het? Vind je het wel een beetje spannend? Ja, tuurlijk. Je haalt altijd wel een stukje wedstrijdspanning, ondanks dat ik zelf net hoe te voetballen. Maar ja, je hebt wel eens iets van zet hem op. Ga ervoor. Maar ik oors dan oors, omdat het nou maar de man mooi is. Nee, dat ben we altijd wel gewend. Zet altijd dat bij de jongens voetbal. Dus, Nou, maar de eerste favoriet is, dat maakt het dan niet meer uit. nee, ze is mijn size team genoeg Noergang. Dus ja, dat zijn dezelfde jongens. En even verderop zit ik haar zus. Is dit Jenny? Ja, dit is Jenny, ja. Het komt op je mem dit, hè? Oh, nou, tuurlijk. Dat... ja. Oh, bedankt, mem. Ja. We willen even weten hoe het is dat die zus hiernaast misschien maar die mooi voetballen gaat. Nou, ik vind het best wel spannend. Ik ben wel een beetje zenuwachtig. Maar ik hoop aan zo dat ze erin komt.
Dus. Hoe is de tweede helft, had de coaches bloot. Ze gaat samen minuten, meid. Oké, nou, daar wachten wij op. Dus we zullen het zien. We begrepen dat de rustig fan die luidt hier. Ja, die luidt hier. Wat zit erop? Dat is supertante. En achterop had ze nog Fokkema nummer 1, maar ja, dat zie je nou net nou. Is het nou iets spannend omdat ze dan maar een man bij dat? Of zij, ja, ik vind het gewoon sowieso spannend. Nou, misschien omdat de man weer wel heel fel en fanatiek natuurlijk. Dus je hoopt net dat ze een skop krijgt of weet ik veel wat. Maar ik denk dat dat wel wat afvalt. Krek van Rest komt van Ruud op een 1-0 vastsprong. We komen in de kleedkamer voor de bespreking. Maar Ellen komt er nog net in. Erik even op de spits erbij en we gaan Lennart even wisselen met Jesper. Die twee pakken we eerst even door. En werd we joggen in die kleedkamer? Heel geen Ellen. Trainer, moest Ellen hier net bij wezen? Nee, nog niet. Dat komt straks. Ja, maar die is net bij de wedstrijdbespreking. Waarom net? We hebben het zo even gedaan dat de basis in feite, dat die hier even bij zit in eerste instantie. En straks dan pakken we bij de dugout even een besprekingje met Ellen van hoe wat we gaan aangepakken. Dus zo hebben we dat nu gedaan. Maar je mag niet met z'n allen hierin zitten, dus dat is een beetje het punt. Maar ze komt er straks nog wel in? Ze komt er zeker in, ja. Ja. Mooie reportage, mooie reportage. Tot volgende week. Ze mooi fot naar de rest nog net beginnen. Maar kwart naar de rest mooi ze warm rennen. En na een oeren speeltijd mooi ze het veeltien. Is dit nerveus? Ja, wel een beetje. Ja, tuurlijk. Hier zit er ik op naar de neus. Dus, Sorry. Nee, ja, niks. Wat was mooi kregen van de coach? Gewoon lekker voetballen. En er wat onderblijven. Nou, en 30 minuten gewoon je beste van. 1-0 vasthouden. Of uitbouwen, maar ja. Ja, net 1 en dat moeten we maar net wel. Krek daarvoor nog scoort vooruit de 2-0. Hoe is er hier in de kom? Nee, ik blijf hier op zitten op de bank. Ik ben er van de sierjoet. En dan komt Ellen onder loerd applaus in het veld. Ja. Ben je hem nou uit Brutsk? Ja, zeker. Ja, absoluut. Ja. Zijn we hier een beetje zenuwachtig? Ga je hem dat dan ik van haar? Ja, zeker. Best wel, ja. Je ben je speciaal van haar aan? Tuurlijk, zeker. Ja. Of kwam je hier nooit? Nee, echt niet. Pitgum komt nog wel op 2-1, maar verder komen ze net. Ellen speelt het prima. Ze scoort zelfs haast. Al vinden we zelfs dit. Frenkie de Jong-achtige paaske. Het hoogtepunt van de wedstrijd van Ellen. Het wordt 2-1. Voor Ruud en Ellen loeken de overwinning over de streep. Ja, goed, hè? Wat voel je ervan? Ja, die ben ik fan. Hoe ging het? Ja, volgens mij ging het wel goed, ja. Die 20 minuten dat ik ga spelen, ja. Ja, maar dat is wat zenuwachtig zou dus. Ja. Maar hoe kwam dat dan uiting in het veld? Zei van nou, ging wel goed? Ja, nou in het veld viert hij eigenlijk alles om je heen en je doet gewoon je best. En als je het wil. Nou, dan kijk ik nou hartstikke goed. Nou, zat dichtbij ben ik nog nooit bij de goal geweest. Het debuut zit erop en de druk is er aan. Ellen liep het een nuchtere vrouw, maar de aankomende weekend wien best wel heftig. Media hoe de hele wereld wonen wat van haar. Van ESPN, onder de Duitse krant Bild en van CNN, onder de Franse krant L'Équipe. Er kwam een soort op haar aan. Ja, er kwam nog wel heel veel op haar, dus we dachten, nou, wat lit het eerst even zo. En we zweerden dat het überhaupt wel gaat. Had ik wel mooi keer voetballen, want anders dan... ja, dan is het een hele bijzondere aanbiedingen kregen eigenlijk. Nou, Sportbijbel, die vond ik wel bijzonder, want die had wel 11 miljoen volgers of zo. En ESPN, die had 16 miljoen of zo, dus ja, dat komt dan wel in binnen. Is dat voorlopig wel vanuit dat het wel nog trok is, maar het eerste is net aansnijden, het tweede of zo? Of... nou, dat weet ik net. Er komt uiteindelijk een selectie en dat zien we het wel. Altijd maar leuk bloot. Dankjewel, veel plezier. Ja, dankjewel.